Hey is het te doen, kind ze kort als volgt samenvatten. Hey is een café, kom erbij, zet dich hey, pak dich er een stuk of 3. Maar dit al mooi verpakt in couplet, refrein, refrein. Dank je. Door de Blierikse broers, Mark en Petro Jansen en Vic en Marius Sotter. Jokes Liedjesavond, oftewel Hey is het te doen, liedje 5, gezongen door Mark Jansen, Petro Jansen, Vic Suiker en Marius Suiker. We waren onderweg naar een café en liepen door een stuk of 3 voorbij. Daar zogen we dan een met zijn snoet plat gedaan tegen een gans beslagen roe. En ik nog net zeg huur en snee, nou loopt toch niet voorbij, want hij is het te doen. Kom dan mee, lief, wat onze wiagon. Hij is het te doen. Ik ken ze mensen, zo maar op de kop zien stond. De vulste knie, hij visken in het water. De route weer als manater. Is een mazzel, maar dat spreekt voor zich. Is ze net zo plat de snoet. Dat zuurt dan wel niet doen. Maar dat is ze net zo zoet wie die van mij. De hemel is het in, zo wie me zit. Alsof er dan ook me zweet van het. De schoon wordt overluipig, maar niet het. Sowieso is het voor ons nog niet te veel. En ook al was het toen nog bij, toch bleven we dan heen. Want hij is het te doen. Kom dan mee, lief, hey, wat onze wiagon. Hij is het te doen. En kent zijn mensen, zo maar op de kop zien stond. De vloestig wie hij visken in het water. De route weer als manater. Is een mazzel, maar dat spreekt voor zich. Die is ze net zo plat de snoet. Dat zuurt dan wel niet doen. Maar het is ze net zo zoet wie die van mij. Want hij is het te doen. Kom dan mee, lief, hij was onze wiagon. Hij is het te doen. Hij kent zijn mensen, zo maar op de kop zien stond. De vloestig wie hij visken in het water. De route weer als manater. Is een mazzel, maar dat spreekt voor zich. Is ze net zo plat de snoet. Dat zuurt dan wel niet doen. Maar het is ze net zo zoet wie die van mij. Dank u wel.